kans dat het slachtoffer als gevolg van 1 harde vuistslag tegen het gezicht zou komen te overlijden, is naar algemene ervaringsregels niet aanmerkelijk te noemen. De omstandigheid dat verdachte de vuistslag onverhoeds heeft gegeven en dat hij getraind vechtsporter is, maakt dat oordeel niet anders. De rechtbank is daarom van oordeel dat de poging doodslag, wat primair te laste gelegd is, niet wettig en overtuigend bewijsbaar is. En verdachte wordt daarvan vrijgesproken. Geen poging ter deerslag dus, net een hegere straf op stiet, maar zware mishandeling met de deer ten gevolg. Nijbesteen binnen net bliert met de straf. Te gek voor woorden. Het is echt een omgekeerde maatschappij, dat dit allemaal kan. Iemand weerloze mensen, dat die gewoon uit het leven geslagen worden en dat er dan een straf van niks tegenover staat. Weet je, hij heeft kleinkinderen, hij heeft kinderen, ik ben mijn toekomst kwijt. Weet je wel, en dit kan dus allemaal maar. De 58-jarige Piet Lichtendaal komt op 28 augustus van hier om het lippen bij de visserijdagen in Haas. In café Eigentijd krijgt er een klap van een 36-jarige hazer, valt op de groen en versteert in green zo'n harseletsel. Jongens wordt er 1 minuut stil te houden in de stad. De vriendinnen van Lichtendaal liet het er net bij zitten. Ze begint een petitie. Laten we nou eens eindelijk met z'n allen opstaan. Dat we handtekeningen verzamelen en dat er een wet gaat komen tegen zinloos geweld. En dat de straffen gewoon veel zwaarder worden dan wat nu steeds maar geëist wordt. Want als 4 jaar veel is, dan weet ik het niet meer. Er binnen 40.000 handtekens nodig om zo'n onderwerp op de agenda van de Tweede Kamer te krijgen.